Waar ben we? Frietje, niet wissel. Ik ga Jantine krijgt even nog het werk zet, midden in de boesboes. Is er iets voor Christ? Nou, het hele werkje zit erop. Er is geen wc, geen water, er is verder niks. Dus ik haal al wel een fles wien mee. Baltje leidt kleer, ik ga mijn stick en ik wil een hole-in-one. Nou doen we. Kun je deze een beetje horen? Spent the summer on you.